Het is zover, een echte Zeeuw in het kabinet. Vanochtend is Johannes de Bat beëdigd door de koning. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. En verder in deze Zeeland nu. Sommige producten vliegen de supermarkt uit. En overal bekend behalve in geboortestreek Zeeland. Goedenavond. Johannes de Bat is vandaag beëdigd als staatssecretaris Klimaat en Groene Groei in het nieuwe kabinet van Rob Jetten. Een belangrijke dag dus voor de kerstverse bewindspersoon uit Kloetingen, die na jarenlang provinciebestuur nu zijn vleugels uitslaat in Den Haag. En dat zagen sommigen al lang aankomen. Wat voor man is het? Altijd een praatje. Hij kijkt er altijd van, zie je me, even zwaaien, hoe is het? En heel belangstellend. Ik vind het een mooie prestatie dat hij naar Den Haag gaat. Ik vind het leuk. Zeeland moet goed vertegenwoordigd worden in het land. Ik heb jaren geleden al tegen mijn vrouw gezegd van, die gaat ons nog een keer verlaten. Die gaat naar Den Haag toe. En dat bleek een juiste voorspelling te zijn. Samen met zijn collega bewindslieden werd hij officieel beëdigd. En dat begint met een verwelkoming van de koning, die hij 2 weken geleden nog tegenkwam op een modderig veld in Hulst tijdens het WK veldrijden. En dan volgt natuurlijk het officiële moment. Het moment van de beëdiging. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. En nu gaat hij aan de slag als staatssecretaris Klimaat en Groene Groei. Ja, aangeschoven is politiek verslaggever Nadia Berkhelder. Nadia, je hebt hem gesproken en gevraagd, hè, wat houdt je portefeuille nou echt in? Ga je je bezighouden met nieuwe kerncentrales? Ja, dat klopt. Daar was hij tot nu toe natuurlijk een beetje geheimzinnig over. Daar mocht hij ook niet over praten. Maar nu antwoordde hij toch bevestigend op die vraag. Zeker, dus dat wordt ook een van de vraagstukken waar ik keuzes in moet gaan maken. Daar ken ik de Zeeuwse context goed van. Dat helpt om te begrijpen wat er allemaal op je afkomt. En tegelijkertijd wordt er toch een objectieve weging van alle factoren die er liggen. En ga ik de komende maanden gebruiken om daar mezelf goed in te verdiepen. Zeeland heeft natuurlijk voorwaarden geformuleerd voor de komst van de nieuwe kerncentrales. Gaat u zich daaraan houden? Ja, dat wordt straks de opdracht om in ieder geval met Zeeland in gesprek te gaan. Eerst is de keuze van waar komen ze. Nou, dat wordt uitgewerkt, daar hebben we een keuze in te maken. En daarna zul je met de plek die het betreft, zul je dan het gesprek moeten gaan voeren. Ja. Maar dat komt straks als ik echt geïnstalleerd ben en verantwoordelijk ben. Voorlopig nu nog niet, straks. Ja, Nadia, ik hoorde toch op die vraag van ga je je houden aan die Zeeuwse voorwaarden, hoorde ik toch niet echt een heel duidelijk ja, hè? Ja, dat klopt. Dat hoorde ik ook niet. Hij wilde er eigenlijk ook niet zoveel over kwijt. Maar het is wel pikant, want een van die voorwaarden is dat Zeeland geen koeltorens wil naast die kerncentrales. En je merkt toch dat daar de afgelopen weken in Den Haag heel voorzichtig een beetje aan gemorreld wordt. En dat lijkt me echt een lastige positie voor een Zeeuwse staatssecretaris. Maar voorlopig heeft hij toch vooral heel veel zin in zijn nieuwe baan. Heeft u er zin in? Ja, ondertussen wel. Het is ook al een hele spannende periode. Er komt veel op je af. Heel veel positieve reacties. Nou ja, je ziet onder artikelen ook reacties dat je denkt van, oh wat jammer. Ik ga graag het gesprek aan met mensen. Maar dat hoort er een beetje bij. En ik ben ook blij dat dan straks dat voorbij is. Dat je ook echt aan het werk kan. Dan wordt dat weer een beetje normaal. Denkt u dat u als Zeeuw in Den Haag iets kan doen voor Zeeland? Ik denk dat je altijd je achtergrond meeneemt. En zeker ook in dit geval van mijn kennis van de Zeeuwse ambities die er liggen. Ik vermoed ook zomaar dat er regelmatig Zeeuwen op de lijn zullen komen met iets wat in Zeeland speelt. Hugo de Jonge zal wel bellen, denk ik. Ja, precies. Dus dat gaat gebeuren. En dan is het ook prima dat je dat met collega's kunt delen. En op die manier bij kunt dragen aan datgene wat voor Zeeland van belang is. Maar mijn rol is anders. Ja. Ik heb een opdracht voor heel Nederland en dat staat wel voorop. Ja, als CDA-gedeputeerde, dagelijks provinciebestuurder in Zeeland, wordt Johannes de Bat opgevolgd door een andere CDA, Johan Alberts. Ja, Johan Alberts, die kennen we nog omdat hij wethouder is geweest in Middelburg. En hij wordt vrijdag geïnstalleerd. Nadia, dankjewel. Er zijn geen nieuwe aangiftes binnengekomen tegen een voetbaltrainer uit Vlissingen, bleek vanochtend tijdens een voorbereidende zitting bij de rechtbank. Hij wordt beschuldigd van misbruik van een minderjarige en maakte ook jarenlang stiekeme filmopnames van jongens onder de douche in voetbalkleedkamers. Tijdens de voorbereidende zitting vanochtend heeft de man die vastzit nogmaals spijt betuigd. De rechtszaak staat gepland op 19 mei en tijdens die zitting in mei zal namens het slachtoffer en namens de ouders van gefilmde kinderen gebruik worden gemaakt van het spreekrecht.
Er was vandaag nog een voorbereidende zitting in de zaak rond de 51-jarige ex-leraar van het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee. De man wordt verdacht van verkrachting van een 14-jarig meisje, maar zou ook een ander meisje op de school seksueel misbruikt hebben. Het is nog steeds niet duidelijk of het Openbaar Ministerie de man zal vervolgen voor misbruik van dat tweede meisje, omdat er geen aangifte door haar is gedaan. De verdachte hoopt dat die duidelijkheid er wel komt, omdat hij volledig meewerkt aan het onderzoek en het misbruik heeft toegegeven. Volgens zijn advocaat zal hij zijn straf volledig gaan accepteren. De familie van de omgekomen Daniel van Vliet zoekt via social media specifieke mensen vanwege het onderzoek naar de dood van de 21-jarige Daniel. Hij werd 10 jaar geleden dood aangetroffen in een gracht in Zierikzee. In de eerste instantie werd er niet van een misdrijf uitgegaan, maar nadat een getuige zich had gemeld werd de zaak heropend en werd Daniels lichaam opgegraven. Maar dat leverde geen nieuwe aanwijzingen op. De familie blijft erbij dat het bij de dood van Daniel om een misdrijf gaat en zoekt nu zelf mensen die rond de tijd van de verdwijning in de buurt zijn geweest. De Ramadanperiode zorgt voor een stormloop op dadels, rijst en baklava bij de Afghaanse supermarkt in Middelburg. Verkoper Emad Hakimi heeft het er druk mee. De baklava dat gaat echt misschien 2 keer zo snel. En hetzelfde geldt voor de dadels, misschien zelfs meer. Dus ja, daar moeten we wel meer verkopen, anders hebben we niks meer natuurlijk. Ja. Oh, is dit favoriet? Ja, zeker. Dit is mijn favoriet. Dit is dus de baklava gemaakt met pistache. En ja, deze gaat echt hard. Emad doet zelf ook mee aan de Ramadan. Voor hem is het een bijzondere periode. Voor mij is het wel echt een maand waarin ik gewoon tot rust kom. Met familie samen ben en gewoon echt jezelf bezinnen. En daar is de komende maand dus uitgebreid tijd voor tijdens de Ramadan. Iedereen, ik wens jullie een fijne Ramadan. En de vaste maand Ramadan loopt half maart af en wordt dan besloten met het suikerfeest. Geboren als Henry Jansen in Hansweert werd hij bekend als kunstenaar Harry van Kruiningen. In de vorige eeuw was hij een van de bekendste grafici van Nederland. Maar in zijn geboortestreek is zijn werk nooit tentoongesteld. Dat wordt goed gemaakt ter gelegenheid van zijn 120ste geboortejaar. In Kruiningen zijn nu een aantal lito's en etsen te zien. Had u wel eens van hem gehoord? Nog nooit. Nee, ik denk de meeste mensen niet. Maar het is dan leuk dat je dan toch op deze manier kennis ermee maakt. Kende u hem eigenlijk? Nee, helaas niet. Maar ik ben er ook versteld van dat iemand met de naam van Kruiningen zulke schilderijen zo bekend is. Ik kende hem niet, dus voor mij is het allemaal nieuw. Maar we krijgen ook hele leuke reacties. Was Harry van Kruiningen landelijk bekend en geliefd? In zijn geboortestreek kent niemand hem meer. Met de kleine tentoonstelling in de bibliotheek van Kruiningen wordt hij nu voor het eerst in de spotlights gezet. Was hij heel bekend? Nou, in de 20e eeuw onder kunstkenners wel. Maar eigenlijk is de enige graficus die echt bekend is geworden is Maurits Escher. En dat was een collega van hem. Maar in die tijd was hij wel een van de bekendste grafici in Nederland. Harry van Kruiningen werd 120 jaar geleden geboren in Hansweert. In Amsterdam ontwikkelde hij zich tot een bekende illustrator, schilder en graficus. In Kruiningen zijn etsen en lito's te zien die hij maakte bij bekende boeken uit de wereldliteratuur. Wat ik er dus heel fijn aan vind is dat je toch kan herkennen waar het over gaat en dat eigenlijk elke prent een verhaal vertelt. Nou, dat is zeker niet het enige wat hij heeft gemaakt. Hij heeft ook nog een heleboel ander werk gedaan. Ook zelfs bijvoorbeeld sjaals bedrukt. En ik zou bijna vergeten, hij heeft ook kinderboeken zelf geschreven en geïllustreerd. In Kruiningen zijn ze blij met de ontdekking van het werk van deze kunstenaar. Dus het is eigenlijk wel een echte Rijmerswaal, maar ik vind het ook een heel leuk initiatief. Want cultuur is wel eens een beetje onderbelicht geweest in deze gemeente. En prachtig dat dat kan gebeuren hier. En deze omgeving, dat is toch ook echt een topper. En het is ook leuk dat we nu de ruimte hebben om het te exposeren. Want we zijn nog maar pas met de herinrichting is nog maar pas achter de rug. En we hebben nu al gelijk een mooie, allerlei mooie dingen ophangen. Dus het is erg leuk. Iets meer cultuur in Rijmerswaal dus. Ja, maar wel na het DNA van Rijmerswaal. We zitten hier niet te wachten op zo'n festival als in Amerika.
De tentoonstelling is nog te zien tot en met eind augustus. Na de boeren Bastiaan en Jan en natuurlijk boerin Bertie hebben we er binnenkort een nieuwe tv-ster bij in de serie Boer zoekt vrouw. Want mannen gaan proberen het hart van fruitteler Arianne te veroveren. Met haar landbouwwinkel in Kloetingen is een bekende in het dorp. Ik heb altijd bij haar vader in de boomgaard geplukt. En Arianne is een hele spontane vrouw die ik echt een maatje gun. Een hele leuke vrouw. Goed voor de omgeving, de buurt. Altijd klaar voor een praatje. Ja, het is echt, ik vind het een leuke vrouw. Maar wat voor man zou bij haar passen? Een leuke boer, denk ik. Een leuke, stevige boer. Beetje stoere, nuchtere man. Die met beide benen op de grond staat. Want dat staat ze zelf ook. Niet te zweverig. Eigenlijk een nuchtere Zeeuw, zou je zeggen. Eigenlijk wel, ja. Het was vandaag in Zeeland een afwisseling van zon en wolken, maar het bleef droog. Er stond een vrij krachtige wind en het werd tussen de 10 en de 12 graden. En de komende dagen beleven we half bewolkte, droge dagen, waarbij de temperatuur wel kan oplopen tot 16, 17 graden. En voor februari is dat echt uitzonderlijk zacht. Meer nieuws uit Zeeland op Omroep Zeeland Radio, de site en de socials. Daar meer over de verwaarloosde hond die vastgebonden aan een boom is gevonden in het Axelse bos. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en tot morgen.